Zo. Goedemorgen. En welkom bij deze makkelijke vrijdag. Op deze warme vrijdag. En mijn naam is Sandra Korten. En ik ga vandaag een funfold laten zien. In ieder geval een kaart met een aantal elementen erin. En heel veel mensen denken dat het altijd heel moeilijk is, maar dat valt eigenlijk best wel mee. Dus ik wil dat vandaag laten zien. Ik hoop dat jullie het een beetje uithouden hier zo. Want op mijn zolderkamer heb ik nu de blower aanstaan, of in ieder geval de ventilator, om het wat koeler te krijgen, zodat ik wel aan de slag kan. Waar ga ik mee werken? Nou, dat is in ieder geval met een stuk kaartstok of een designerpapier. En dit is van de Forever Fern, dus de Natuurlijk voor Altijd. Ik ga niet zozeer de stempelset gebruiken, alhoewel misschien wel, maar kijk wel eventjes. Maar het gaat mij meer om een andere set. En dat is de Volop Vrienden. En de Many Mates heet deze. Deze staat in de jaarcatalogus. En die is in een bundel verkrijgbaar samen met de Many Medallions. En dit is eigenlijk een stans die je gehele kaart kan stansen. Of in ieder geval een mooi relief kan geven. Deze ga ik niet gebruiken. Maar ik wil dat je dus met een stempel of een tekststempel ook leuke dingen kunt doen. Dus dat je niet altijd een stempelset nodig hebt met afbeeldingen. Maar dat je ook met alleen teksten. Deze zijn wat groter. Dus ook bewust gekozen. En dat zal ik zo laten zien. Wat heb ik nog meer nodig? Dat is een stuk of een A4 soft seafoam. En dat vond ik wel bij dit papier passen. Want dat zit ook in, er zit ook soft seafoam in. En nog een restje soft seafoam. En Whisper White. En dan ga ik heel eventjes mijn... Even kijken. Hier. Zo. Nou, ik zie dat Rita er is. Goedemorgen Rita. Gezellig dat je kijkt. Wat heb ik nog meer nodig? Ik ben helemaal afgeleid. dat is je paper trimmer. En dat is je snijmachine. En ik werk wel in centimeters vandaag. De kaart kan ook eventueel in inches gedaan worden. Die zal ik dan later op mijn pagina en op mijn blog plaatsen. Voor degene die dat fijner vinden. De paper trimmer of de papiersnijer is belangrijk. Want ik heb zowel mijn snijmesje nodig als mijn rilmesje. Heb je deze nou niet en wil je hem gewoon zelf snijden, dan kan dat ook. Alleen dan zou ik wel adviseren om ook een vouwbeen te gebruiken. Die heb ik ook zo meteen nog nodig. Dan ga ik dit opzij schuiven. Dan gaan we het papier snijden. En dit is een volledig 30,5 bij 30,5 vel. En die ga ik in de lengte. Want je ziet hier dat dit is een bedrukt papiertje met een bepaalde richting. Want je hebt ze ook met een overall papier of design. Design. Ik zal dit even laten zien. Dit is een, noemen we een overall design. Dus het maakt niet uit hoe je deze snijdt. Hij zal altijd hetzelfde eruit zien. Bij deze is dat niet het geval. Deze heeft een bepaalde richting. Want als je hem zo gaat knippen of snijden, dan zie je dat de varens en de... Ja, wat is het? Ik weet het eigenlijk niet. Nou ja, de varens... op zijn zij liggen. En als je hem zo draait, zie je dat hij op zijn kop is. Nou, dat willen we niet.
En ik heb een lengte nodig van 28 centimeter bij 14 centimeter. En de 28 is de lange zijde. En mijn kaart komt er ook zo uit te zien. Dus ik draai mijn kwartslag. En snij hem dan. Zo. Op 14 centimeter. En deze leg ik opzij. Dat grote stuk, want dat heb ik niet nodig. En dan pas ga ik hem op 28 snijden. Want het stuk wat ik niet gebruik, die blijft dan op zijn volledige lengte zitten. Dus dat vind ik wel fijn als ik hem straks een ander keertje nodig heb. En deze gaat dus op 28 centimeter. Deze leg ik even opzij. Dan pak ik mijn soft sifoam. En die wordt dezelfde maat. Dus dat is 14 centimeter. En bij 28 centimeter. Zo. En dan blijf ik even bij mijn cardstock. En die ga ik aan beide zijden rillen op 7 centimeter. Kijk goed dat je je rilmesje pakt. Of je rilmesje. Als je jezelf niet vertrouwt, kun je ook je vouwbeen gebruiken. Want die kan er gewoon zo doorheen. Maar ik gebruik altijd mijn rilmesje. Dat vind ik altijd wel makkelijk. Dan draai ik hem om. En dan leg ik hem weer op 7 centimeter. En wat je dan krijgt is een gatefold kaart. Deze heel eventjes opzij. Dit noemen ze een gatefold. En dat betekent dat die eigenlijk van binnenuit open gaat. En ik zorg dat die uiteindes goed over elkaar heen of tegen elkaar aan zitten. En dan ga ik hem de vouwlijn eventjes goed aanzetten. Zo. En dan gaat hij opzij. Pak ik mijn paper trimmer er weer bij. Want ditzelfde doe ik met het designpapier. Het designpapier leg ik weer op 7 centimeter. Dus vanaf de lange zijde. En ik ril deze. Ik hoef hem niet zo heel hard aan te drukken, want anders heb je nog wel eens kans dat je door je designpapier heen rilt. Ik moet zeggen dat ik het met deze trimmer nog niet gehad heb, de snijmachine. Maar met mijn oude, daar waren de rilmesjes ietsjes dieper, waardoor ik er doorheen kon gaan. Nou. En zo, daar heb ik ze aan beide zijden. Ik weet niet, ja, je ziet het haast niet. Maar aan beide zijden heb ik ze gerild. Nou, pak je er een potlood bij. Kijk, potlood. En je legt je designpapier op 14 centimeter. En dan vervolgens ga je dit aftekenen. Dan zet je een potloodstreepje. Deze even weg. Vind je dat nou wat onhandig? Oh, ik zie dat ik met mijn hoofd in beeld ben. Dan kun je hem ook altijd nog hier aftekenen. 14 centimeter. Zet hem even goed aan. Zo. Je ziet het haast niet op dit drukke papier. Maar geloof me, ze staan er. Nou, nu gaan we vouwen.
En het is een soort origami vouwen wat we gaan doen. Maar dat is, we gaan deze punt naar dit potloodstreepje brengen. En dat doen we straks ook met deze punt naar die kant. Ik draai hem altijd eventjes voor mezelf om. En ik leg hem echt helemaal goed tegen die lijn aan. En ook dat deze lijn, deze rand, goed aansluit op de onderste. Zo weet je ook dat hij goed recht zit. Nou, dat is altijd even moeilijk met een camera in beeld. Erbij. En dan zet ik hem even goed aan met mijn vouwbeen. En ditzelfde doe ik hier zo. Zorg dat hij goed er tegenaan zit. Draai ik hem om. En datzelfde ga ik doen met deze kant. Dus ik zorg weer dat hij op die 14 centimeter lijn zit. Dat zal nu een stuk makkelijker gaan, want je kunt hem ook zo plaatsen. Ook weer met de andere kant. Zorg dat hij er goed tegenaan zit. Kijken. Ik haal hem heel even omhoog voor mezelf, zodat ik het beter zie. Nou is die aan alle kanten is die gevouwen. Nou hebben we hier nog een rillijn en hier natuurlijk. En die vouw ik naar de andere kant toe. Dus tegenovergestelde richting. Klap ik weer uit. En dat doe ik ook met deze. Nou. Wat je dus vervolgens ziet is dat die omhoog wil wippen. En dan krijg je hier een diamantvorm. Dus een diamond shape, zoals ze dat noemen. En je kunt hem heel goed dichtklappen. Nou, als je hem dichtklapt, zorg ervoor dat ook weer die lijnen goed aangezet zijn met je vouwbeen. Zo. Dan pak je je gatefoldkaart erbij. Want wat we gaan doen is, we gaan hem hier in het midden erin leggen. Even kijken. Zo, dus zorg ervoor dat die punten goed tegen die vouwlijnen aan zitten. Soms heb je wel eens dat hij net even een klein beetje eroverheen wipt. Maar we gaan deze onderkant niet lijmen. We gaan deze driehoekjes lijmen. Dus ik doe er eerst even wat lijm op. Zo. Goed vastzetten. Dan zorg ik dat ik gewoon deze kant er goed tegenaan heb zitten. Hier, hier en hier. En ik vouw hem dicht. Even aanzetten. Oh, dan gaat de hele camera natuurlijk heen en weer. Draai me even voor het gemak om. En vervolgens plaats ik hier wat lijm op.
zag deze kaart jaren geleden bij Dawn Griffin. Dat is een Amerikaanse demonstratrice die echt waanzinnig veel funful kaarten maakt. En dus daar heb ik het idee van gepikt, tussen aanhalingstekens. Want het is een explosie gatefold. Want als je hem nu opent, krijg je dit effect. Zo. En we gaan de binnenkant en de buitenkant gaan we ook nog aankleden. En daar heb ik natuurlijk ook weer mijn restje papier voor nodig. Of designerpapier. En waar heb ik mijn restje? Ah, hier zo. Goedemorgen Chantal. Oh, dat is niet erg toch? Dan kun je me straks toch weer eventjes terugkijken. Dat is het mooie van de Facebook Live. Hij blijft, of hij wordt opgenomen. En hij blijft op mijn pagina staan. En ik upload hem zelfs op mijn YouTube kanaal. Dus als je daar naartoe kunt gaan, dan kun je zelfs nog het belletje aanzetten. Of abonneren en het belletje aanzetten om up-to-date te blijven. Dan krijg je gewoon automatisch een berichtje. Dus geen probleem. Wit kartstok. Want ik ga de panelen snijden van dit kaartje. De panelen, die heb je twee van nodig. Of daar heb je er twee van nodig. En die snij ik op 13,5. Zo. Bij 6,5. Zo. Dan heb ik mijn stuk designpapier nog nodig. Die snij ik even in één keer op 13. Zodat ik dit stuk nog volledig over heb. En dan snij ik hem op. Wat was het ook alweer? Ja, ook op 13. Of 12. Potverdikkie. Ik zal zo meteen de maten eventjes goed vertellen. Kijk, toch nog een beetje. Want de panelen die worden dan 6 bij 13. Ik zal het even herhalen nog, door de verwarring. Deze twee panelen van kartstok, wit kartstok, zijn 13,5 bij 6,5 centimeter. En deze passen er precies op. Dus deze designerpapiertjes zijn 6 bij 13. En dat twee keer. Ik plak bewust het paneeltje, het witte paneeltje, nog niet op de kaart. Omdat ik hier ook weer, natuurlijk, hè, dit is een lengterichting waar je naar moet kijken. Anders heb je een grotere kans om hem op zijn kop op je kaart te plakken. Althans, dat is mijn ervaring. Ik maak heel vaak fouten. Er gaat echt heel veel papier soms gewoon de prullenbak in. Omdat er weer verkeerd gesneden is. Of dat ik niet oplet hoe ik hem vastplak. Kijk. En deze komt hier weer bovenop. Dat geldt ook voor deze. Leg. En die gaat hier bovenop.
ben de laatste tijd wel heel erg veel in de weer met deze Forever Fern. Het zijn gewoon hele frisse, mooie kleuren en mooie designs. Die natuurlijk voor altijd, de stempelset. Dus vanaf volgende week ga ik een andere set gebruiken. Want dan heb ik ook mijn bestelling binnen van de nieuwe augustus-december mini-catalogus. Zoals ze tegenwoordig heten. Vroeger heette het de wintercatalogus. Maar de namen van zijn allemaal veranderd en in geheel Stamping Up land, dus ook in alle andere markten de landen, heet het nu een mini catalogus. En daar staan natuurlijk de herfst, winter en kerst stempels in, dus die ga ik dan gebruiken. Nou leek het me leuk om een ander stukje designpapier erbij te gebruiken en dat is deze. Om een contrast te hebben, want dit is namelijk de bellyband, de band die er omheen, de cumberband die er omheen gaat. En die snij je op 1 centimeter, of 1 centimeter, 2,5 centimeter. Je kunt het zelfs met 1 12 bij 12 of bij 30,5 centimeter designpapier maken. Alleen dat ben ik nu net even vergeten. Dus het kan, dan moet je als eerste beginnen met het snijden van deze bellyband. En dan daarna pas alle andere onderdelen snijden. Maar ik gebruik hem nu op deze manier. Nou. 2,5 centimeter. Dus ongeveer 1 inch. Zo. Die leg ik nog even opzij. Want ik ga gelijk de binnenkant snijden. En de binnenkant is voor dit stukje. Hier gaan we twee kartstoks opsnijden. En een kartstok van 9 centimeter bij 9 centimeter. En dat is voor mij nu de soft sifoam, het gekleurde stukje. De vierkant. Zo. En heb ik hier nog een restje? Nee. Achterna. Het witte cardstock, de Whisper White, die snij ik op 8,5 centimeter. Bij 8,5 centimeter. Is het voor jullie een beetje uit te houden deze dagen? Bij mij zit hier alles potdicht. Ik heb zelfs witte lakens voor het raam hangen om de warmte een beetje buiten te kunnen houden. De ventilatoren die staan volop aan. En ik doe gewoon helemaal niks. 'S Ochtends een beetje, 's ochtends vroeg. Dan is het nog wel lekker, hè. En dan probeer ik nog iets te doen, maar voor de rest is het voor mij boek lezen, Netflixen. Dus ik vind het eigenlijk wel een relaxte vakantie zo. Nou, wat heb ik nog meer nodig? Ik ga nu gebruik maken van de tekststempel. En twee ponsen. Dit waren ooit, nu niet meer, maar dit waren ooit mijn eerste ponsen die ik aangeschaft heb. Ronde ponsen. Echt, en dan in twee verschillende maten. Dit is een 2 bij 1/4 inch. En dit is de 2 inch. En je kunt daar heel veel kanten mee op. En die, deze is er dan om een laag te maken. En deze is om hier op te stempelen. Of mee te stempelen. Want dat zal ik even laten zien. Want deze leg ik hier nog heel even opzij. Ik heb gepakt
de teksten. Jij bent echt fantastisch. Fijne verjaardag. Deze komt aan de voorkant van de kaart. En deze komt aan de binnenkant van de kaart. Daar gebruik ik de twee kleuren voor. Ik heb de Just Jade gebruikt. Want die zit ook in deze... Zit hij er wel in? Dat weet ik eigenlijk niet. Heb ik nu gewoon... Ja, volgens mij wel. Maar in ieder geval, ik vond het een mooie groene kleur. Dus die heb ik gebruikt om de tekst te stempelen. Want de Garden Green zit hier ook in. Alleen die vind ik net even iets te donker. Dus ik gebruik deze. Ik heb een restje Whisper White. En die probeer ik een beetje in het midden te stempelen. Zo. Dan heb ik ook nog mijn Stamping Right marker. En dat is gewoon de inkt in de vorm van een stift. En dit is de Soft Seafoam. En het leuke is met deze tekst, is dat je die binnenkant kunt kleuren. En Soft Seafoam is natuurlijk zo'n zacht kleurtje, dat je die buitenranden van die tekst ook nog kunt zien. En het is toch een beetje aangekleed. Als je kunt hem natuurlijk ook in alle kleuren van de regenboog inkleuren. Maar dan zou ik een watervaste inkt gebruiken. Want onze basisinkten die zijn natuurlijk op waterbasis. En dan zou ik gewoon de Stazon gebruiken. En dan kun je dus met deze stiften heel goed kleuren. En heb je ook de alcohol markers. De stamping blends. Dan kun je ook gewoon de Memento inkt gebruiken en dan daarna inkleuren. Maar ik zou geen Memento gebruiken met de markers. Want dan heb je kans dat het uitvloeit. Dat je het zwart meeneemt. Dankjewel Rita. Leuk dat je... Ik vind het altijd gezellig dat jullie weer vaste kijkers zijn. Het is toch altijd wel moeilijk om te bedenken welke dag ga je een Facebook Live doen. Nou, voor mij is dat het makkelijkste op vrijdag. Op mijn vrije dag. Nou, nu heb ik hem ingekleurd. Je kunt helemaal losgaan ook met bijvoorbeeld de Winkel Stella, dat hij nog gaat glitteren. Maar ik hou hem gewoon nu basis en dat is op deze manier. Vervolgens pak ik mijn 2 inch spons en ik zorg dat ik hem de tekst in het midden stempel of vastzet. En ik pak gewoon mijn cardstock met de ene hand. Ik hou weer met mijn vingers tegen mijn pons aan. Zo heb ik wat meer balans of kan ik hem wat meer bewegen waar ik hem naartoe wil hebben. En vervolgens knijp ik hem een klein stukje in en doorzetten. Nou, dan heb je een rond uitgepond stukje. Dan heb ik hier nog een restje soft seafoam. En dan ga ik met de 2 en 1 vierde inch ook een rondje uitponsen. En vervolgens ga ik dit rondje op de grote plakken. En dan krijg je zo'n mooi leuk randje. Nou, hebben we daar natuurlijk ook allerlei stansen voor met scalopjes, met van die golfjes. Maar ik vind dit eigenlijk wel heel erg mooi. Die leg ik opzij. Dan pak ik mijn 2 vierkantjes erbij. Nou, we hebben de kaart natuurlijk. En we kunnen niet op
deze manier stempelen, want het wordt een, we gaan hem een kwartslag draaien, dus hij wordt een diamantvorm. Voor heet zoiets ook alweer. En ik noemde het altijd wiebertjes, maar want we gaan hem hier inplakken. Dus hou er rekening mee dat als je wilt stempelen, dat je hem in een van de hoeken stempelt. Nou zie ik hier dat ik vergeten ben om mijn potloodstreepje weg te gummen. Zo. Ook nog maar even gedaan. Kaart opzij. En ik ga stempelen met de binnenkant. Dat is ook wel het leuke van deze set, is dat die stempelsets heeft voor de buitenkant en voor de binnenkant van de kaart. Zo. Fijn verjaardag. En dan kun je hier nog je tekst stempelen. Of je tekst schrijven voor degene die hem ontvangt. Het is natuurlijk wel een dikkere kaart. Dus dit is echt wel een kaart om gewoon zo te geven aan de persoon. Dan gaan we hem weer even inkleuren. Dus echt gewoon een beetje aanzetten. Je hoeft er echt niet constant overheen te wrijven. Of te gaan met je stift. Daar pakt zelfs nog een beetje van het Just Jade mee. Waardoor die net toch wel weer ietsjes donkerder wordt. Ik ben nu heel snel met het eroverheen gaan met mijn stift. Zo. Nou, vind je hem nou nog te kaal? Dan kun je hier altijd nog een... De varen bijvoorbeeld, of een afbeeldingje stempelen. Ik denk dat ik dat maar ga doen. Laat ik dat maar gewoon toch maar eens voor de lol doen. Dan pak ik mijn Soft Sifo, want die is licht genoeg. En dan denk ik dat ik hem links uit de hoek laat komen. Ik zit even te verzinnen of ik hem... Ja. Zo. Dan zou ik er zelfs nog een tweede stukje. Dus dat hij vanuit de zijkant een beetje komt. En dan zorg ik dat deze wat groter is. Ik denk dat ik dat wel mooi vind. Soft Seafoam is licht genoeg, zodat als je wil schrijven dat het niet te druk wordt. Zo. Even plakken. Zo. Als je nou wil wrijven op je kaart, leg hem dan op zijn kop. Want als de inkt dan nog niet helemaal droog is, dan wrijf je het niet uit. Dus dat is mijn tip van de dag van vandaag. Maar ja, door de warmte droogt alles heel snel, dus daar heb ik nu geen last van. Deze ga ik ook weer eventjes... plakken. En deze komt in het midden van de kaart. Het mooie van een Tombow lijm is dat je hem nog een beetje kunt verschuiven. En ik hou hem expres een klein beetje omhoog om te zien of ik mijn zijkanten of ze overal even gelijk zitten. En ik druk het ook nog niet helemaal aan. Ja,
Dus nu zit hij vast. En als je hem dan open doet, dan krijg je dit. Oh. Hij is nog niet helemaal klaar. Want we hebben deze bellyband, de cumberband hebben we nog. Die ga je van achteruit, je plaatst hem over in het midden. En je zorgt ook dat die uiteinden allebei gelijk zijn ongeveer. Want we slaan hem er overheen. En dat hoeft niet zo heel strak. Gewoon losjes. Ook weer niet te los. Kijk. Zodat hij nog kan schuiven. Want we willen dat die band er natuurlijk wel af kan. Zo. Nou. Ik denk wel dat dat goed is. En dan zorg ik dat ik één kant maar met lijm beplak. En die komt aan de bovenkant erop. Echt maar een klein reepje, want anders plakt die vast. Dan heb je er nog niks aan. Zo. Ik hou hem heel even een beetje vast. Ik zie wel dat hij goed is. Hij zal een beetje opbollen, maar dat komt omdat je natuurlijk die binnenkant hebt die dikker is. Ja, je zou hem kunnen versturen, maar ja, ik zou hem gewoon lekker zo geven. Dan hebben we nog ons rondje. En dan pakken we onze dimensionals, de 3D foompjes erbij. Ja, pak er 3. 2 naast elkaar. En 1, zodat het rondje een beetje in evenwicht blijft en niet naar één kant zakt. We zouden ook 2 aan de zijk, zo op 2 kunnen plakken. Maar ik ben altijd ruim in mijn dimensionals. Ik wil nooit dat mijn kaart zakt, inzakt. Nou, dan houden we deze een beetje zo vast. En vervolgens plak je deze erop. En je kaart is klaar. Nou kun je hem natuurlijk echt helemaal aankleden en met nog die varens die bijvoorbeeld hier bij deze set de stansen nog horen. Je kunt hier nog op stempelen, maar ik heb hem redelijk rustig gehouden omdat mijn papier heel druk is. Dus je schuift hem, de ontvanger schuift hem eraf. En vervolgens heb je hier een fijne verjaardag. Je kan hierop schrijven, maar vind je dat minder, dan zou je ook hier nog op kunnen schrijven of een Whisper White stukje plakken en dan erop schrijven. Maar ik vind dit dan wel heel mooi. Zo, en dan heb ik hem hier, eigenlijk een beetje hetzelfde, met het andere papier gebruikt. Dus zo gebruik ik ook mijn designpapiertjes een beetje. En dan heb je hetzelfde effect. Ik heb hem echt gewoon rustig en simpel rustig gehouden en niet te veel poespas. En het lijkt een hele moeilijke kaart, maar echt, vertrouw er maar op, hij is makkelijk. En misschien dat het vouwen dat nog een beetje moeilijk zal zijn, of tenminste een beetje, ja, dat je moet oefenen. Maar dit was mijn kaart voor vandaag. Ik heb er maar 1. Ik hou hem wat korter dit keer. En volgende week vrijdag ben ik er weer. Met dan een kaart of een projectje uit de nieuwe mini-catalogus. Die vanaf van de week, vanaf dinsdag in is gegaan. En die loopt nog tot december. Dus we kunnen lekker aan de slag met weer wat winterse projecten. Dus ik hoop jullie dan weer te zien. Voor nu en voor de komende dagen, houd rustig, blijf koel en veel drinken. Heel veel water drinken. En fijn weekend. Tot de volgende keer. Doeg!